controleren of de plantjes wel nog oké zijn. En als er wat plaatjes zijn die een beetje verkleurd zijn, afdoen. En ik heb ook een aantal stekjes mee die ik in potgrond zal stoppen. En ook zaadjes die ik zal zaaien. En ja, eigenlijk een beetje een soort van check-up van de plantjes. En ik zal ook nog een paar weetjes / tips meegeven die misschien ook nog leuk zijn als je zelf ook van plantjes houdt. Alright, dus met wat zullen we beginnen? Misschien met een stekje. Dit zijn 2 stekjes. En dit zijn stekjes van de marantaplant of de gebedenplant. En ik had vorig jaar in augustus, denk ik, een marantaplant gekocht. En ik heb hem eigenlijk via een website gekocht. Het is eigenlijk de eerste keer dat ik plantjes heb gekocht via een website. En ik vond het wel best raar om een plant te kopen via een website, want dat wordt dan geleverd in een doos. En ja, ik dacht van ik ga het gewoon eens proberen. Bij ons in de buurt zijn er niet echt zo van die plantenwinkels met zo specialere plantjes. En ik dacht van ja, ik ga het gewoon een keer proberen. En ik heb eigenlijk toen 2 planten gekocht via een website, dus de marantaplant. En ook een olifantsoor. En dat is deze. En hij ziet er eigenlijk nog altijd heel goed uit eigenlijk. Het was heel mooi verpakt. Dus ik ben blij mee dat het goed is verlopen, de verzending. En dat ik ze nog altijd heb. Alhoewel, van de marantaplant. Dus de oorspronkelijke plant, daar zat eigenlijk wolhuis op. En ik weet niet of je wolhuis kent, maar dat is wel heel vervelend ongedierte op de plant. En het was eigenlijk gewoon al ver gevorderd eigenlijk, de wolhuis op de plant. En ik dacht van ik ga hem eigenlijk moeten weggooien, want hij valt niet meer te redden. Maar ik had toen wat informatie opgezocht of je stekjes kon maken van de plant. En blijkbaar kon je dat doen. Dus ik had het geprobeerd, een stukje afgeknipt. En voilà, dat zijn eigenlijk 2 stekjes. En er komen wortels uit. Dus het is gelukt. Ik ben er heel blij mee. Dus ik zou wel een tipje meegeven. Moest je planten weggooien, vaak kan je er een stekje van maken, zoals bij deze plant. Maar soms moet je wel een beetje geduld hebben. Bij deze plant duurde het wel eventjes vooraleer er worteltjes kwamen. Maar voilà, eigenlijk verschiet ik daar wel nog van hoeveel plantjes je stekjes kan maken. Dus eigenlijk moet je niet altijd de volledige plant weggooien als hij niet meer te redden valt. Dus
Ik zal ze hierin stoppen. Ik denk dat het qua potje wel oké is, qua grootte. Dus dit zal hierin komen. Okido. En ik heb wat potteron mee, universele potterons. En handschoentjes. Want anders zullen mijn nagels een beetje vuil worden, denk ik. Kijk eens, ik heb veel potteron mee, maar ik ga er dus ja, ik heb een aantal stekjes mee, dus ik dacht qua hoeveelheid potteron zal het wel zoiets zijn voor de verschillende stekjes, maar ik denk dat ik gewoon een beetje te veel mee heb. Maar oké, dat is niet erg. Normaal is het eigenlijk iets wat je buiten doet. Maar ja, ASMR is misschien makkelijker om het binnen te doen. Oké, dus we gaan een beetje potterons hierin doen. En eigenlijk mag je gewoon al hierin. Misschien is het makkelijker zo. Dus eens kijken. Dus het zijn 2 stekjes. En ik moet zeker zorgen dat de worteltjes er goed in zitten. Oké, ik weet niet of je het goed ziet, maar ik heb 2 haartjes proberen te maken. En nu zal ik ze erin stoppen. Kijk eens aan, kijk naar de worteltjes. Ze zijn best al lange worteltjes, maar het heeft wel eventjes geduurd vooraleer er worteltjes ontstonden. Ziezo. Oké, eens kijken. Nog een beetje groter maken.
dat is wel belangrijk. Er zit hier nog een beetje boter rond in. Voilà, en hij ziet er zo uit. Ik zal hem dan straks nog een beetje water geven. Dus ik hoop dat het zal lukken. Voilà. Maar het ziet er al redelijk oké uit. Maar ja, ik moet roeien niet, dat is het belangrijkste. De Maranta-plant is eigenlijk een hangplant. En het leuke, het speciale aan deze plant. En daarvan komt ook de link naar bedenplant. Is dat eigenlijk overdag, zoals nu, houdt hij zijn blaadjes eigenlijk een beetje naar omlaag, horizontaal. Maar dan, als het dan avond wordt, als het donker wordt, gaat hij langzaamaan zijn bladeren naar omhoog doen. Eigenlijk zoals de link naar het bidden. En daarom wordt hij ook wel de gebedenplant genoemd. Dus het is echt wel heel gek als je hem zo in huis hebt en je ziet hem zo, ja, overdag met zijn bladeren zo. En dan kijk je s'avonds terug naar de plant en je ziet dat zijn bladeren gewoon omhoog staan. En dan heb je zoiets van, wow, dat is echt wel gek. Dus dat is wel heel bijzonder aan deze plant. Voilà. En normaal gezien zit er op deze stekjes geen voluis meer. Ik heb het eigenlijk goed gecheckt, dus ik hoop dat deze voluis vrij is. Alright, eerste plantje. En ik zal hem hier zetten. Voilà. Eventjes de boterhams wegzetten. Alright, next heb ik hier dit mee. Zaadjes. En er staat op: vergeet me nietjes. En nu is eigenlijk het goede moment in maart om deze te zaaien in dit klein potje. En we zullen eens kijken wat erop staat.
centimeter hoog is, kan het verpot worden in een grotere bloempot. Voeg 30 milliliter lauw water toe. Oké. Dit is water op kamertemperatuur. Oké, dus ik zal het tabletje hierin leggen. En daar dan, ik zal het wel schatten, want ik heb nu niet iets mee om het te meten hoeveel het juist is. Maar oké, dus 30 milliliter, dat is niet veel, hè. Oké. Ik heb geen idee of het nu te veel of te weinig is. Ik zal een beetje wachten en kijken wat er gebeurt en of er nog meer nodig is of niet. Ik zal al even het zakje open doen. Dus kijk, het begint al zo wat groter te worden. Dus 10 zaadjes. Maar het zijn echt zo kleine zaadjes, maar echt zo klein. Amai. Ik zal dan de resterende zaadjes misschien dan in een ander potje zaaien. En voor nu, kijk eens. Het wordt serieus groter. Kijk. Zie je het? Waarschijnlijk moet er nog een klein beetje bij. Eens kijken naar hoeveel zaadjes. Amai. Ja, je kan het dus waarschijnlijk niet zien, maar kijk, ze zijn zo klein. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Maar ik heb al het dubbele. Oké. Oké, het zal ongeveer zoiets zijn. Oké, zie zo de pot rond. Ziet er oké uit. Oké, en nu in het potje stoppen. Oké, ik denk dat het redelijk oké is. En ik ben hier serieus aan het smossen, sorry. Oké, en nu de zaadjes. Daarin doen. Voilà, en nu een beetje erin drukken. Zo, ik denk dat dit klaar is en ik ben hier serieus aan het smossen. Sorry daarvoor. Oké, deze zet ik eventjes weg. En dit zal ik eventjes moeten opruimen. Voilà, het is al een beetje opgeruimd. Over naar de volgende. En misschien deze. Kijk, en het is eigenlijk juist hetzelfde potje als van de vergeetmenietjes. De zaadjes die ik juist heb gezaaid. En dit zijn, en misschien herken je het,
eigenlijk al uit aan de onderzijde. Dus als je eigenlijk zoiets ziet bij jouw plantjes, dan is het eigenlijk een teken dat de bloempot te klein is en dat ze moeten in een grotere bloempot gestopt worden. Dus voilà, ik hoop dat deze mooi gaan groeien en ik zal die straks ook nog een beetje water geven. Ziezo. Oké, en het volgende. Eens kijken. Zien eens kijken naar de orchidee. Even een check-up doen of hij er wel oké uitziet. Voilà. Ik zie dat er een beetje stof ligt op de blaadjes. Die zal ik er even proberen af te doen. Ik had gelezen dat als je plantjes hebt die dicht bij een fruitzaal staan, dat ze eigenlijk blijkbaar sneller verouderen, doordat er eigenlijk bepaalde hassen vrijkomen door het fruit, heeft dat eigenlijk een minder goed effect op de plantjes. Dus eigenlijk is het dan beter om plantjes niet te dicht bij een fruitzaal te plaatsen. Dan is dat eigenlijk beter en dan gaan ze minder snel gaan verouderen. Tipje van de dag. En ik zie dat de orchidee hier ook een aantal verkleurde blaadjes heeft en die zal ik er even afhalen ook. En ook een aantal opgedroogde wortels die ik er eigenlijk ook kan uithalen. Ik ga eens kijken naar de wortel. En hij ziet er wel vrij goed uit, zo aan de wortels te zien. Als je een orchidee hebt in huis en je weet eigenlijk niet goed of dat hij voldoende vocht heeft gehad of niet, dan kan je even de wortels controleren. Als ze eigenlijk mooi groen zijn, dan is het eigenlijk een teken dat hij voldoende vocht
wietjes. Voilà. En deze plant is wel licht heftig. Dus als je zo eentje in huis hebt of je wilt eentje in huis halen, moet je hem best op een plaats zetten dat hij eigenlijk veel staat. Dus eventjes sprayen met een beetje water. Voilà, sessie zo. Next, eens kijken naar de peperomia plantjes. De peperomia familie is best wel vrij groot eigenlijk. Het bestaat uit verschillende soorten plantjes. Zoals onder andere deze, waarvan het de achterzijde eigenlijk rood is. En deze is ook een peperomia plantje. Kleine zatte plantjes, die eigenlijk best wel goed aan het groeien zijn. Kijk. En ik zal even controleren. Want er zijn een aantal plaatjes die een beetje verkleurd zijn. Zoals je ziet van deze. Zijn er een aantal plaatjes die wat gelig zijn. En een aantal plaatjes die een beetje beschadigd zijn. En die zal ik eruit halen. Oké, de verkleurde plaatjes zijn verwijderd. Bij deze heb ik de indruk dat het wel goed uitziet, maar die zal ik een beetje water moeten geven, want het is vrij droog wel, de potroot. Oké, dat komt in orde. Deze eens controleren. Ja, er zitten hier ook een aantal plaatjes in die een beetje beschadigd zijn. En die zal ik er eventjes uithalen. Oké, ziet er wel goed uit zo, denk ik.
is in de botteron zelf, hier eigenlijk. Je ziet daar zo hele kleine plaatjes. Dat zijn eigenlijk de babytjes van de moederplant. En als ze dan zo wat groter zijn, kan je ze eigenlijk dicht bij de stam afsnijden. En dan kan je ze direct in botteron stoppen of in water stoppen. En je kan zelfs eigenlijk ook een stekje maken van een blad. Dus wat je dan eigenlijk doet is, je gaat dicht bij de stam eigenlijk dus een klein stukje van de stam afsnijden. Want daarin zitten dan eigenlijk de goede cellen om een wortel te laten beginnen. Dus dicht bij de stam afsnijden en dan in potgrond stoppen of in water. En dan gaat hij ook beginnen te groeien. Dus voilà. Dus moest je zo'n plantje in huis hebben en je ziet dat hij van die babytjes heeft, dan kan je die eigenlijk in een potje stoppen. Dus dat worden dan eigenlijk stekjes. En het is eigenlijk goed dat je de babytjes er eigenlijk afsnijdt, want na een tijdje, als ze wat groter zijn, dan vraagt het veel energie van de moederplant en is het eigenlijk niet zo goed als ze blijven zitten. Dus voilà. En ik zal deze een beetje spreien. En deze zal ik een beetje water geven. Want ik denk dat zij een beetje aan de droge kant is. Voilà. Ziezo, maar het zal niet voldoende zijn. Ik zal er straks nog een beetje meer geven. Oké, en deze bespreien. Voilà, ziezo. Terugzetten. En het zonnetje komt hier al tevoorschijn, zie ik. Dus het is een mooie dag vandaag. Leuk met het zonnetje. Voilà, ik heb de camera een klein beetje opgeschoven, zodat hij niet in het zonlicht zit. Oké, en over naar het volgende. Dit is een stekje ook. En die is best wel groot. Een stekje van de graslelie. En deze ken je misschien wel. De graslelie. Een luchtzuiverende plant. En hij kan wel tot 95% van de schadelijke stoffen in de lucht zuiveren. Dus dit is echt wel een enorm luchtzuiverende plant. Dus een goed idee voor hem bijvoorbeeld in de keuken te zetten. Voilà. En als hij wat groter is, ziet hij er zo uit. Eventjes nemen. Voilà, kijk. Dus dit is al een beetje een grotere graslelie. En dan als hij nog wat groter is, dan vormt hij eigenlijk babytjes aan een soort van een takje. En dan kan je het hier afknippen. Voilà. Ziezo. En deze zal ik in deze stoppen. Ik denk dat zij wel oké is qua grootte daarvoor.
plaats maken. En dan ik zal een nieuw handschoentje nemen. Oké, ziezo. Dus deze gaat hierin. Het is misschien niet ideaal, maar ik vond niet direct iets beters eigenlijk. Alright. Een beetje pot rondnemen. Ja, ik heb eigenlijk gewoon veel te veel genomen, echt. Dus. Oké, en ik zal eens kijken om hem erin te stoppen. Heel mooi groen. En zie je het eigenlijk goed? Vraag je mij af. Zie maar, ik heb een beetje opzuiven en is het zo beter. Jullie toch. Een putje maken. En ervoor zorgen dat de wortel er goed in zit. Oké, ziet er al goed uit. Oké, wat denk je? Goedgekeurd. Voilà, zo doen we dat. Oké, die is wel oké, denk ik. En dan ga ik nog één stekje in pot rondstoppen. En die zijn best wel groot en de wortels zijn best wel lang. Kijk, het zijn eigenlijk 3 stekjes van eenzelfde soort plant. En zoals je ziet, zijn de wortels best lang. En is het dringend tijd om ze in een bloempotje te stoppen. En dit zijn stekjes van de Dracaena plant. En dat is een plant die vaak in kantoorruimtes wordt geplaatst. Het is eigenlijk een heel gemakkelijke plant ook om te onderhouden. En ja, ik had deze plant eigenlijk de moederplant, om het zo te zijn, had ik gekocht. Ja, ik denk ook in augustus vorig jaar. Ik had vorig jaar in augustus heel wat plantjes gekocht. Waaronder deze. En ja, het vreemde was dat ik had de plant eigenlijk nog maar pas in huis. En ik had hem zo 1 keer water gegeven of zo, 1 of 2 keer. Eigenlijk iets
gezocht of je stekjes kon maken van de Dracaena plant. En je kon dat doen. Dus dit zijn eigenlijk 3 stekjes. Dus het is toch niet helemaal verloren. Dus ik heb de baby Dracaena'tjes kunnen redden. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Dat ik eigenlijk nog de plant, ja, ook al zijn het stekjes ervan, maar dat ik hem eigenlijk wel nog heb. En dat is eigenlijk iets wat ik vroeger echt niet wist eigenlijk. En ik denk dat veel mensen dat waarschijnlijk ook niet weten, dat je eigenlijk van heel veel plantjes, ja, stekjes kunt maken. En van deze dus ook. Dus ik ben waarschijnlijk in herhaling aan het vallen. Want ik heb het al een keer gezegd, denk ik. Dus moest je plantje niet oké zijn en je zou die weggooien, dan is er waarschijnlijk wel de mogelijkheid om een stekje van te maken, zoals bij deze plant. Dus ik ga ze hierin stoppen. Voilà, best wel een grote pot. En dit is eigenlijk de oorspronkelijke pot waarin dat zijn moederplant zat. Maar het is met nieuwe... maar je kan er niet op het woord komen. Potterond. Kijk, dus dit is eigenlijk de Dracaena. Hij ziet er dan eigenlijk zo uit. En ja, ik heb daar dan eigenlijk stekjes van kunnen halen. En de potterond is wel oké, denk ik. Ik heb hem gisteren een beetje water gegeven. Het staat er echt zo vol. Help. Nee, ik ben heel blij met mijn plantenjingle hier. Oké, dus dit zijn de stekjes en ik zal ze er alle 3 in stoppen. Misschien kan ik dan later nog eentje eruit halen of zo, moest het echt te klein worden. Kijk eens hoe lang de wortel is. Echt zo gek. Ze hebben echt een best gedaan. Dus dit hier nu mooi in krijgen. Ik zal het een beetje groter maken. Beetje aandrukken. Oké. Op naar de volgende. Voilà, ziezo. Ik heb er inderdaad een poeltje van gemaakt. Maar voilà. Ze zitten erin. Ik hoop dat ze goed gaan groeien. En de andere stekjes ook. Dus, ziezo. Dit waren de plantjes en stekjes die ik wou tonen.